Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Op bed. Kap het beer Boeloe. Als een jongens uit de stoel stapt om op bed te gaan. Oh, wat ben ik burg. Nou ja, ik geen wonder vanzelfs. Want wat ha ik jood alle gewoon net dien. Oh, ik hou huning eten. En treien zitten in dit boek lezen. Oh ja, en u ziet Jon. Oh, heerlijk. Ik krijg alweer zin of wat. Miauw. Correct, zo volle ga ik niet. En daarom ga ik nou lekker op mijn eigen bedje. Zo, even de broek uit. Hij hing het zijn broek over de stoel. Jannie springt op het bed. Miauw, maar ik bij die lezen beer Boeloe. Want ik ben nachts wel eens bang. Van een akelig spook of een gemene draak of zo. Miauw. Emelt Jannie. Hé? Daar maakt beer Boeloe even van schrikken. Een akelig spook? Of een gemene draak? Hoe bedoelst Jannie? Stammert er. Miauw, nou, bijgelijks onder het bed of zo. Daar zitten ze vaak, hè? Die akelige spoken en die gemene draken. Miauw. Dit gaat beer Boeloe alle keer feestendemal. Nou, als dat zo is, dan zet ik het bed wel even aan de orenkant van het kimmerke. En dan zullen we eerst zien dat ik een draak onder zit. Zaait er ferm. En hij begint te schouwen. Dat valt nog net. Het bed is zwier. Ja. Nou, Jannie, zie het wel? Er zit niet onder. Zullen we dan nou maar lekker sliepen? En doe eerst maar lekker in je eigen kwarken, ja? Onder, in de kamer. Miauw, maar beer Boeloe. Wil Jannie nog? Kind er dus maar neer wees van wezen, bedoel ik. Miauw, gemene draken ben heel snoord. En dat die ontdekt vreselijke spoken. Miauw. Nou, en hoe snoort die spoken en draken dan wel net binnen? Mooi, maar wesjen. Miauw. En vooral lekker sliepen.